bekende Nederlanders strijden om de pot in Wie is de Mol. Voor de 10e serie reizen ze af naar het land van shogun en samurai. Ze reizen naar Japan. Geld voor de pot verdienen de deelnemers met het uitvoeren van opdrachten. Maar de mol in hun midden saboteert hij. Wie in de laatste aflevering de mol ontmaskert, wint de pot. Wie is de mol? Niemand is te vertrouwen en niets is wat het lijkt. Ik ben Erik van der Hof. Ik ben presentator, onder andere van het blog Samenwonen en Doe het zelf date. En ik ben ook televisieproducent. Vandaag gaan wij weer samenwonen en dit keer met een niet-alledaagse stel. Ik probeer steeds nieuwe richtingen te zoeken, mensen bij elkaar te brengen. Ik probeer mensen te stimuleren, waardoor ik zelf ook weer gestimuleerd word. Ik ben Kim Pieters. Ik ben actrice. Hé Mark, als Pia naar die kliniek gaat, dan ga ik wel met hem mee. Ik kan haar niet alleen laten gaan. Nou, nee, dat wil ze niet, hè? Ja, dat zegt ze. Ik ben wel open en eerlijk. Alhoewel dat natuurlijk karaktereigenschappen zijn die heel erg kunnen veranderen in dit spel. Ik ben Lorette Schrijver en ik ben televisiepresentatrice. Het belangrijkste adviesorgaan wil dat de overheid strenger toezicht houdt op het verstrekken van antibiotica aan gezonde dieren. Ik vind het fijn als alles in harmonie is. Ik ben Arjen Lubach, ik ben schrijver en cabaretier. Elke ochtend als ik wakker word, eerst even een glas whisky en dan lekker gelijk de crunches doen. Eerst even een glas chocomel en dan lekker gelijk... Ik haat vocht in de ochtend. Mensen hebben soms het idee dat ik wat afstandelijk ben, maar dan uiteindelijk, als het openbreekt, dan vertrouwen mensen mij wel snel. Ik ben Frits Sissing en ik ben presentator bij de AVRO. Goedenavond, dames en heren. Het is zover. De grote finale van Op zoek naar Joseph. Ik ben loyaal, integer, ik ben een doorzetter. Ik ben Tim Akkerman, een voormalige zanger van Direct. Ik denk dat ik niet gestrest ben, maar op het moment dat het te druk komt, dan komt het wel redelijk stress bij mij naar boven. Ik ben Barbara Barend. Ik ben presentator, journalist. Het gaat goed met Sparta. Kunnen we niet van Heerenveen zeggen. Zij staan 17e en maar 4 punten. En dan ook nog eens de afgelopen 2 jaren hier op het kasteel hard onderuit. Ik ben heel erg druk en dan denk ik, klap ik in elkaar. En als ik dan niet mijn bed in ga, dan word ik heel stil. Ik ben Hint. Ik ben 24 jaar oud. Ik vind het leuk om nieuwe mensen te leren kennen. En tegelijkertijd ben ik ook wel iemand die heel erg gesteld is op mijn privacy. Ik ben Manuel Venderbos en je zou me kunnen kennen van het programma Jong. Je hebt nog geen idee wat we gaan doen, hè? Nee. Nee. We gaan schieten. Oh nee, dat weet je niet. Ik zeg wat ik denk en tegelijkertijd ben ik ook een denker. Ik ben Sanne Vogel. Ik ben actrice en schrijfster. Ik ben over tijd. Over tijd? Ik ben aan de ene kant heel sociaal, dat ik heel erg met mensen betrokken ben. En aan de andere kant ben ik ook een beetje een scheiterik voor mensen die ik niet ken. Dus dan lijk ik soms heel asociaal of arrogant, maar dan ben ik eigenlijk gewoon heel verlegen.
beroemdste mol, die gaf Sanne een briefje waarop ons eigenlijk ons reisschema werd verteld. Beste kandidaten, jullie slapen vannacht in een hotel in Nagasaki. Ik vond het erg verdacht dat Sanne degene was die de envelop kreeg. Dan zit je in een vliegtuig met 10 mensen, waarvan 1 de mol is. Dus je gaat heel goed letten op iedereen. Tim begon als een gek in zijn boekje te schrijven en iedereen te vragen. Van alles te vragen, tot aan je schoenmaat aan toe. Dat deed hij eigenlijk vrij gestructureerd, want hij had een boekje bij zich waarin hij al die vragen al had voorgedrukt. Dus dat hij thuis helemaal voorbereid. En dat vinkte hij gewoon af. Want iedereen weet, als het goed is, dat die informatie belangrijk is van elkaar. Want elke keer als wij de executie ingaan, worden er 20 vragen gesteld. En die 20 vragen kunnen ook over persoonlijker gaan. Ik zat naast Tim. Dus ik dacht, ik laat Tim even lekker zijn gang gaan. En dan schrijf ik later wel zijn boekje over. Ik kijk erg uit naar momenten dat je iets snapt of iets ziet en dat jij dat misschien als enige ziet. Ik zie op tegen het gegeven dat het nooit ophoudt. Dat je er altijd mee bezig bent, dat alles verdacht is en er kan van alles gebeuren. Niets is wat het lijkt. Nou, dat ken ik. Dat is heel iets anders. Noël heeft een ander bord gevonden, jongens. Ego o anasi maska. Sebastian. Dat er iets mis is met je uitspraak. Ja. Weet u een apotheek in de buurt? Zullen we even kijken? We go outside, that way? That way. That way, yeah. Goedemorgen. Goedemorgen. Welkom in Japan. Voordat we beginnen, graag eerst even jullie spullen. Portemonnee, paspoort, creditcard, telefoon. En pak meteen een molboekje, daar kun je belangrijke gedachten in opschrijven.
molboekje. Straks, aan het eind van deze eerste aflevering, stuur ik zeker iemand van jullie naar huis. Dat is jammer. Die kan dan dat hele eind weer terug. Ik heb een tip voor jullie. Zorg dat je overmorgen een goede vriend hebt. Iemand op wie je kunt vertrouwen. Iemand die de verleiding zal weerstaan om jou te verraden. En ik heb nog meer nieuws. De Mol zal zich bekendmaken. In aflevering 3. En mocht je nu denken dat het een makkie wordt om de finale te bereiken, bedenk dan heel goed dat maar 2 van jullie zover zullen komen. En de Mol, natuurlijk. Voor de eerste opdracht wil ik dat jullie 4 die kant op gaan. En 2 van jullie spreek ik straks op het dak. Pieter Jan had al aangegeven dat er 2 mensen met hem een dak op moesten. En dat werden Tim en Erik. Toen bleven er nog 4 over. En daar zat ik bij. En Barbara en Manuel en Frits. Jullie gaan ieder bovenop 1 van de brugpijlers staan. Wie hoort waar? Hou daarna goed de baai in de gaten. Nee, dat meen je niet. Nee, god, ik heb mijn hoogtevrees. De kandidaat die een hbo-diploma heeft in de accountancy en graag kijkt naar de film E.T. staat op de plek waar in Japan de zon opkomt. Dat ben jij toch? Nee, dat ben ik niet. Ben jij? Ja. Waar de zon opkomt, die komt hier... Ja, die komt ook in het oosten op. Die komt altijd toch in het oosten op. Maar hier toch ook, neem ik aan? Ik heb Ja, gekeken. tuurlijk. Ja, hij draait en dus het altijd... Hier. Maar het blijft wel... Oh jongens, we hebben hier een kompas. Nee, denk ik. Het was onze taak om met een vrij primitieve verrekijker, een soort telescoop, de andere kandidaten die op de pijlers van de brug stonden te spotten. En vervolgens daar aan een windrichting vast te knopen. En die moesten wij vervolgens weer koppelen aan de kleuren van vlaggen. Dat is oost. Zuidpijler, ja, tot van die 380 graden. Moet ik op die meest verre aan deze kant? Dus die tweede. En ik sta oost en dan sta jij... Dat oost en dit is Dit west. klopt ook. Degene aan deze kant, aan de rechterkant, dat is het noorden. Degene aan deze kant, aan de linkerkant is het oosten. En de verre aan die kant is het westen. En waarom is dat zuid? Nee, dat is Ik noord. ben zuid. En jij? Ik ben west. Klaar? Dus ik sta voor jou. Ja? Oké. Gezellig, we moeten een tijdje klimmen. We zijn denk eruit. ik. Jullie hebben zometeen het mooiste uitzicht op Nagasaki. Speur naar een oud schip. Aan boord zijn jullie medekandidaten. En zij proberen op dat schip jullie iets duidelijk te maken. Onthoud de 2 kleuren van de vlaggen. En ook welke vlag voor op het schip en welke achter op het schip hangt. Ik zie jullie hier straks terug. Wauw.
was echt kicken. We zaten in een riem. Ja, en we hingen eigenlijk, als je een beetje naar buiten hing, gewoon recht boven de stad. Heb jij al iets gezien of iemand? Ik zie helemaal niks hier. Ik ook niet. Alle mensen in de andere groep die hadden dus allemaal een kleur. En de windrichtingen hadden ook kleuren. Het oosten was rood, het zuiden was groen, het westen was blauw en het noorden was geel. We kregen een briefje en daar stond op Frits is geel, Loretta is paars, wat dan ook. En het was onze taak om in de boot, aan de voorkant de mensen, aan de achterkant de windrichtingen te hijsen. Boven die torens stonden dus 4 kandidaten en wij wisten niet wie dat waren. En we moesten uitzoeken wie dat waren. Maar ik weet wel dat Frits en Loretta hoogteprijs hadden. Ja, maar je weet niet of zij zelf kunnen bepalen wie daar staat. Even kijken, je hebt zicht op de oude boot. Hij vaart. Ja, hij vaart er nou, klopt. Is dat hem wel? Zie je al wat? Nee. Ja, ze zitten zwaaien vanuit de helikopter. Heel even, want ik ben hem aan het scherp stellen. Ja, het is hem. Prima, oké, contact, we hebben. Er ligt iets oranjes in het midden van het dek. Ik denk dat ze vlaggen gaan hijsen. Lukt het jou nou meteen scherp te stellen? Ja, niet meteen. We hebben alle 4 om de beurt gekeken, maar het was gewoon echt een rotkijkertje. Zie je dat? Het bleef maar vaag. En het was heel gek. Het werd een milliseconde werd het helder. En gelijk daarna werd het weer vaag. Ik heb de hele tijd dat hij een beetje scherp stelt en dat hij dan weer vertraagt. Hoe kan dat? Ja. Hé, helikopter daar! Oh, we staan hier boven. Waar? Boven op de torens. Nee, dat staat wel iemand te zwaaien. Als we eerst die kijken, dan kunnen we die alvast ophangen, de oost. Wil jij ook Ik hang alvast een oost op. Oost. Dat is volgens mij een vraag. Volgens mij En dan is het drugs natuurlijk. Ze hebben ons gezien, ik hoorde wat. Hallo! Barbara, ja. Is Barbara? Dit is Barbara. Jongens, dit is Barbara. Barbara! Hier is Frits! Ze zijn met een rookdoek bezig. Hier is Frits! Tim, zegt ze. Tim? Is met een I. Tim. Dan is dat... Kan je daar kijken dan? De rode vlag gaat naar achteren. De rode vlag wordt naar achteren gedragen. Wij moeten nu kijken aan welke kant die vlag is. De rode vlag... Ja, het zit naar achter. Gaat naar achter. Hebben ze ook wel Manu en Loretta gezien? Ja, ze gingen niet echt dichtbij daar, hè? Maar misschien op de terugweg. Dat is ook niet echt handig. Is Barbara wel geel? Barbara heeft geel, zeker weten. Ja, dan gaat de oranje vlag of een gele. De gele vlag gaat nu naar voren, de rode vlag gaat naar achter. Ja, dat klopt. Oké, hangen jullie hier groen op, dan ga ik Tim ophangen. En het tweede was ook heel duidelijk, want Barbara had geroepen Tim, dat had Hint gehoord. Toen hebben we Tim gehezen. Die zat dus volgens Barbara, volgens Hint, op de Zuidtoren. Groen gaat nu naar achteren en oranje gaat waarschijnlijk naar voren. Dus heb je rood achter, toen geel voor, toen kreeg je groen achter, oranje voor. Maar er zouden 4 combinaties moeten zijn, zei Pieter Jan. Ja, dit hebben ze wel gezien. Oké, naar beneden. Wat hebben we dan nog over? Denk even mee. Erik is over. Erik, Loretta. Loretta en Barbara. Oh nee, Barbara. Barbara en Tim hebben we... Manuel. Manuel. Hang alvast aan de achterkant. Ja, hang maar vast de noord, windrichting op. Hang even west. We gaan even west ophangen aan de achterkant. Weg. Hallo! Manuel hier! Het is een... Ik kan ietsje losser halen. Maar dit ziet hij wel, toch? Oh. Maar is dat dus toch iemand met een petje op? Of ze hebben ze allemaal... Ja, maar ze hebben ze allemaal helmpjes op. Oh, ja. We moeten nu deze wezen. Is dat Erik? Maar er komt nu een brug aan. We hadden geconcludeerd, Erik staat op de Westtoren. Die is blauw, de Westtoren. En Erik zelf is ook blauw. Dus we wilden vrolijk 2 blauwe vlaggen gaan hijsen. Tot we erachter kwamen dat we maar 1 blauwe vlag hadden überhaupt.
Sanne en ik hebben eerst de achterkant, geloof ik, blauw omhoog gehesen. Toen de voorkant blauw omhoog gehesen. In de hoop dat de helikopter zou snappen dat blauw bij blauw was. Ja, we moeten gaan gokken, jongens. Ja, Manuel dan, hè? Erik en Manuel? Ja, ik denk daar inderdaad Erik en daar Manuel dan. Oké, en dan hier. Shit. Wat is er? Geel achtergrond voor. Nou wordt het ingewikkeld voor ons. Ja, maar alleen blauw trouwens, achter. En geen kleur voor. Nee. Dus nog een keer vanaf het begin. Okay. Rood, geel, groen, oranje, geel, groen. Ja, en blauw ertussen, hè? Oh, je vergeet blauw. Nee, die blauw, die vergeten. Is het goed toch zo? Ja, ik bedoel, het is heel belabberd opgehangen, maar als hij het goed naar die kleur heeft gekeken. Dus bij die blauwe hebben ze de voorste vlag niet kunnen vinden. Ja. Barbara, zou dit het zijn? Ja, ik denk dat. Dus Frits zat in de helikopter. Dat weten jullie ook zeker? Nee, ik weet dat hij hoogtevrees had en ik zag aan zijn Hij heeft hoogtevrees en dan zit hij in een helikopter. Ja, maar als je hoogtevrees hebt is het wel anders. Kan je beter in een helikopter zitten dan op een paal? Een helikopter en een vliegtuig Met een deur is wel open. anders. Er zijn 4 kistjes, 4 combinaties. Ja. En dan de volgorde. Misschien dat de volgorde... Ik denk het ook. En dan gokken doe je blauwe maar op oranje, denk ik. Erik, Tim, er is veel gebeurd. En nu komt het neer op één simpele vraag. Wie stond waar? Shit. Je hebt de seinvlaggen gezien op de boot. De voorste vlag ging over een kandidaat. De achterste vlag over een windrichting. Gebruik het kompas en dit hulpmiddel. Je hebt 5 minuten. Oké. Rood-geel was de eerste combinatie. Ja. Frits, Noord. Moeten we hier uitzoeken waar het noorden is. Kijk, dan lijkt me dat dat het noorden is. Dus dan gaat het om dit kistje. We kregen 5 minuten de tijd, Erik en ik, zonder hulp van de rest van de groep die er wel omheen stond, om de juiste sleutels van de kist op de personen te leggen die achteraf gezien op de pilaren van de brug hadden gestaan. Dus Barbara... Rood. Oost. Ze kregen dezelfde legende en ze moesten het combineren met 4 kistjes. Wat mijn inziens nogal duidelijk de 4 torens voorstelde. En daar moesten ze de sleutels bij zoeken en gingen de kistjes open. Groen, oranje. Zuid. Oranje ben ik. Tim, jij zat in de helikopter, hè? Ja. Zuid. Ja. Ze legden Tim wel op een kist neer, terwijl ze zelf hadden kunnen concluderen dat Tim helemaal niet op die toren had gestaan. Waarom? Ja, waarom? Ze zijn er allebei niet achter gekomen. Alleen die blauwe vlag, daar twijfelde een beetje over. Is het 2 keer blauw of zullen we blauw en paars doen? Ja, dit wordt het. En in dat kistje zat natuurlijk geld. €1000 per kistje. €4000 en alle 4 kistjes open. €8000. Niet? Even kijken, dan hebben we toch die windrichting. Wat zeiden we nou? Nog 1 minuut. Nog 1 minuut. Zullen we gewoon maar proberen om die andere open te maken? Ja, deze is open. Die is open. Deze niet. €1000 zit hierin. Nee, deze ook niet. Nee. Nou, €1000, Tim. Ja, die hebben... Ik denk dat wij het goed hebben gedaan. Ja, ik kan niet anders zeggen. Ik denk dat de fout ergens anders ligt. Ja, dat zou ik ook zeggen. Jullie hebben 4 pogingen gedaan, dus nu is het klaar. Ja. En ik zie dat er maar eentje gelukt is. Ja. Niet echt goed, dat kan ik je melden. Welke was dat? Barbara? Barbara. De eerste combinatie, de enige die lukte. Hoe kan dat? Hetgeen wat wij hebben opgevangen... Dit is goed. Wat wij hebben gedaan, we hebben het goed De volgorde opgevangen. klopt in ieder geval van de vlaggen die op zijn gehangen. Jullie hebben je best gedaan. De eerste opdracht, slechts €1000. Ja. Door naar de tweede dan maar gauw, hè? Laten we dat maar doen, want we moeten de pot spekken. Wij gingen lunchen nadat de eerste opdracht was gedaan. Sanne kwam op een gegeven moment naar me toe
En zei heel snikkie in mijn oren. Over 3 minuten. Beneden de garage. Zorg dat je overmorgen een goede vriend hebt. Iemand op wie je kunt vertrouwen. Iemand die de verleiding zal weerstaan om jou te verraden. Jij wil mij spreken. Ja, kijk, goedemiddag. Omdat jij de enige bent die ik vertrouw. En ik wil graag jouw vriend zijn, maar ik weet dat je mij nog niet helemaal vertrouwt. Dan kan ik mooi alle informatie aan geven. Oké. Maar dan wil ik ook alle informatie die jij hebt. Is goed. En dan worden we dan vrienden? Vertrouw je me dan? Ja, ik ga je wel vertrouwen, denk ik. Oké. Nee, voor mij... ik heb het idee dat we hier niet zo goed staan. We moeten meer bij die muur staan. Pieter Jan zei, je moet vrienden sluiten, iemand die je kan vertrouwen. Nou, ik denk dat de enige die ik nu zou kunnen vertrouwen, dat het Tim was. Kan ook helemaal mis zijn, maar goed, ik vertrouw hem wel. Dus ik dacht, ik word vrienden met Tim. Wat mij onwijs opvalt, is Barbara. Die ging heel erg bewust op in over waar de zon opkwam. Dat is het oosten. Ja. En zeiden we weer, dat kan toch niet, want we zijn in het oosten. Met andere woorden, alsof dan in één keer de zon in het westen opkomt. Dus de positie van noord, oost, zuid, west... Ja. Haalden ze helemaal door elkaar. Waar de zon opkomt, die komt Dus hier... Ja, die komt ook in het oosten op. Die komt altijd toch in het oosten op. Vervolgens gaat het bij Barbara goed en voor de rest allemaal fout. En misschien heeft ze wel Frits geroepen. Werd Tim geroepen in plaats van Frits. Ja, maar dat van het Frits en dat Tim roepen... Hint is de enige die dat heeft gehoord. Tim, zegt ze. Tim is met een I. Dat heeft Kim helemaal niet gehoord. Dat zegt zij nu tegen iedereen, omdat ze ook verdacht wil zijn. En ik heb wel een dingetje met Kim, maar ik vertrouw Kim niet helemaal. Dus ik zeg wel dingetjes met haar, maar niet alles. Ik zoek 2 personen die vetorecht krijgen. Oh. Ik heb altijd graag vetorecht willen hebben. Nou, dat vind ik daarnaast een man. Ik wil het ook wel. Manuel? Ja, ik vind Manuel ook wel een goed idee. Oké, jullie kunnen hier blijven en de rest mag die kant op. Dat is Toen kregen wij allemaal per persoon 2000 yen. Met dat geld moesten wij iets kopen dat bij ons zou passen. De anderen moesten dus herkennen dat wat wij gekocht hadden, dat dat iets was wat bij ons hoorde. Ik weet dat iedereen weet van mij dat ik heel erg dol ben op poezen. Dus toen heb ik een puzzeltje met een poes erop gekocht. Ik wil het juiste voorwerp aan de juiste persoon gekoppeld zien. Elke combinatie die goed is, levert €250 op. Ik zocht een boek, maar dat was nog niet zo makkelijk. Want er zijn vooral veel manga-strips te krijgen in de supermarktjes in die straat. En eigenlijk stond er overal een plaatje in. Dus ik dacht, dan gaat zo snel misschien denken dat het iets met strips te maken heeft. En dat je dan iemand moet zoeken die van strips houdt. No, books? Oké. Arigato. Als je aan mij denkt, dan denk je aan een bal. Dus ik ben een bal gaan zoeken. Dat was nog een hele klus. Ik had uiteindelijk een winkel gevonden. En dat was een dierenwinkel. En daar vond ik een speelbal voor honden. Ik was op zoek naar iets van of een scootertje of een vlinder. Want ik had verteld dat het dier wat het meeste bij mij past een vlinder is. Omdat ik overal heen en weer vlinder en overal kort blijf. Soms weer terugkomen, dan doe ik weer eens dit, dan doe ik weer eens dat. En ik wist eigenlijk dat met name Manuel, die dus het vetorecht had, dit zou weten. Wat zou je voor jezelf kopen? In alle eerlijkheid zou ik waarschijnlijk meteen het allereerste beestje wat ik zag, vlindertje of een aapje of een hondje. En dan zou ik dus enorm de mist in gaan. Ja? Ja, als jij een vlinder zou kopen, ik weet dat Erik zichzelf vergelijkt met een vlinder. Dus dan zou ik nooit denken, oh dat is Loretta, want het is een dierenvriend. Wij moesten langs de gracht lopen en op die gracht stonden zuilen met daarop de door ons gekochte spulletjes. En wij moesten nu proberen te raden wat bij wie hoorde aan de hand van foto's. Vervolgens werden we ineens in willekeurige duo's ingedeeld.
Waarvan later bleek dat de 2 veto'ers ons hebben ingedeeld. Ik zat bij Hint. Wat is dan er? Wij kregen een stapeltje foto's en we mochten de foto's plaatsen bij de voorwerpen waarvan we dachten dat het bij die mensen zou passen. Er was iemand die zich een vlinder noemde. Loretta. Nee, volgens mij Erik. Maar er stond al een foto, dus als het goed was liet je die staan. En als je het wilde veranderen haalde je de foto eraf, stopte je die foto in een bakje en zette je eigen suggestie neer. Oké, dan halen we die weg. Ja. Mee eens. Ja, dat is Sanne. Ja, Sanne en Barbara. Toen zagen we een stripboek. Dachten Barbara en ik dat die hoorde bij Tim, omdat Tim als hobby striptekenen heeft. Striptekenen hangt ervan. Ja, maar dat is toch hetzelfde? Ja, toch? Ja. Dan is het toch... Maar wie is anders? Anders is het toch ook niet logisch? Nee, ik heb niemand... Striptekenaar, maar ik kijk... Ja, Kim, ja. Die drinkt geen koffie, hè? Die drinkt alleen maar thee. Ja, dat zijn ze meestal. Ja. Toen kwamen we ook bij de Japanse tv-gids. Toen twijfelden we ook, want er stond dus een boyband op de voorgrond. Dit is toch niet een duidelijke aanwijzing van iemand? Een tv-gids. Ja, maar is dat dus een popgroep? Toen dachten we, oh ja, is dat dan misschien Tim? Maar ja, we hadden volgens mij dus al Tim weggegeven. Nou, toen dachten we, ja, als het tv-gids is, is het maar 1 man. Eigenlijk kan alleen Erik het zijn. Ja, hij is tv-producent. Laten we dat maar gewoon doen. Ja. En daar kruisen ze elkaar natuurlijk. En daar staan Arjen en een Hint. Ja. Zij moeten elkaar daar kruisen. Maar kunnen zij dan ook nog weer dingen van elkaar veranderen? Denk wel. Ja. Kim heeft gezegd, ik hou heel erg van thee. Ik vind het zo gezellig om thee te drinken, dat heeft ze gezegd. Dus dat was heel duidelijk. Oh, de tv, dat is Frits Sissing. Ja, die klopt. Dus we kunnen mijn bakje doen. Ja, bakje. Oh nee, dit is mijn boek. Je dacht gewoon boek, punt uit. Nou, er was niks anders. Er waren geen boeken met letters. Ja, die is echt heel duidelijk. Helemaal goed. Tim en ik waren de tweede ploeg die langs de zuilen met spulletjes gingen lopen. We moesten dezelfde route lopen en konden alles nog veranderen. Is dat Tim? Ja. Kijk, vlindertjes. Vlinders, ja, dat is vlinder, dat klopt. Erik is een vlinder. Zou Tim zich niet laten overrulen door Frits? Denk je? Neem aan dat het voor Barbara is. Ja? Ja, ik lijkt me heel duidelijk. Ik bedoel, Lijkt me ook duidelijk. Een blad? Barbara. Barbara heeft haar eigen blad uit. Ja, dat zou heel goed. Maar zou zij niet iets met sport doen? Dat je weet, Ja. ik leg iets met sport neer en dan... Maar je kiest voor 1 ding, wat je kan vinden in 5 Wat minuten. we ook kunnen doen is Frits laten staan en Arjen hierin gooien. Je wou een beetje klooien. Nou, ik weet het niet. Barbara? Ja. thee. Thee? Ik vind Ze het zei wel wat... ja, en ze zei vanmorgen zei ze wel tegen mij dat ze die thee zo onwijs lekker vond. Wat zullen we doen? Ja, ik ga altijd voor de eerste gedachte en dan Ja? Kim. Ja. Oké. Heb jij moois erop? Of Nee, er is geen andere move die jullie net gedaan hebben, jongens. Theepotje, nou dat moet jij kennen. Heb jij die gekocht? Nee. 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 Als je die niet gaat veranderen? Ja, nou, dat gaat gebeuren. Nee, natuurlijk niet. Want ze staat er zelf. Ik had gisteren een groepje. Barbara, Hint, Sanne. Ja. En ik. Nou, Hint. Hint. Groene thee, het is een beetje eigenaardig. Ja. Ja, wij gaan hiervoor. Ja, dat is Hint. Dan zet de Hint weer terug, volgens mij. En bal, voetbal, ja, zou ik ook zeggen. Ja. Maar wij hebben Barbara al... Maar we kunnen hem toch laten staan? Ga jij dan zeggen wat jij hebt gekocht? Hè? Jij gaat zeggen wat jij hebt gekocht. Nee. Ik ga nou niet zeggen wat ik heb gekocht. Want als we dat al zijn tegengekomen, dan Dan? kan je jou hierin gooien. Mijn ding ben je nog niet tegengekomen. Jouw ding wel? Wil jij die doen mee? Zo, hè? Ja. En je hebt hem niet gekocht. Hè? Ik heb hem niet gekocht. Maar toch zet je je eigen foto Ja. bij neer. Is toch leuk? Een beetje...
Jongen. Ja, deze is voor mij. God, dan ligt een Barbara Barbara's werk, een blad natuurlijk. Ja, ik kon niks van gitaar. Ja, ik begrijp dat om. Ik had zo... Nou, die hebben ze Vlinder goed. ben jij? Een vlinder, dat ben ik. Nee, dat weet ik. Dus die mag erbij. Die mag erbij. Het is avond in Nagasaki en het was een hele lange dag. Jullie hebben de mogelijkheid om 2 keer een veto uit te spreken over de combinaties die hier staan. Laten we beginnen. Hier, Sanne. Laat ik nou vanmiddag met Barbara erover gehad hebben dat Barbara een rode kater heeft. Ja, dat geloof ik wel. Ja, maar ik denk dat een rode kat ook Barbara is. Ja, maar zij heeft 2 katten. Kim en Erik zaten met hun ogen heel erg te seinen dat ik de rest van de dingetjes ook in de gaten moest houden. Dus toen heb ik dat toch maar gedaan. En toen zag ik inderdaad in de verte een bal liggen. Toen dacht ik, ja, die hoort bij Barbara. Dus wat doen we met deze foto van Sanne? Nou, laten staan. Laten staan. katten. Wat zeg jij? Laten staan. Ik heb Sanne die kat laten houden en daar niet mijn veto over uitgesproken. Oké, Frits, stropdas. Laten staan. Klopt, zeggen jullie. Ja. Gaan we naar Erik. En wat is dit? Roze En vlindertjes. vlindertjes. Ja. Laten we staan. Ja, laten we staan. Komen we bij Arjen, een stripboek. Ja. Laten we Een stripboek. staan. Klopt? Voetballetje bij Kim. Oh! Wat doen we daarmee? Veto of niet? Ik denk dat Kim meer met een theepot heeft. Je mag 2 dingen wijzigen. Dus je kunt op 2 plekken een andere foto neerzetten. Ja. Wat zijn je 2 veto's? Hier wil ik wel Barbara. Ja, ik Ja? Oké. Ja. Zet hem erbij. Hier hebben we Tim. Is dit een muziekblad? Ja, het is wel een soort van... Ja. Laten staan? Laten staan. Goed. Ja. Hint met een theepot. Dat is dan Kim. Nee joh. Nee, slaat toch gewoon zo staan. Ja? Dat is hartstikke goed. Maar daar staat Ja. nog een keertje hint. Ja, met Een het hint fruit. met fruit. Ik zou 1 van de 2 veranderen. Ja, dat is sowieso. Kim drinkt thee. Nee. Hij was heel stellig daarin. En toen dacht ik, en nou ga je het me niet nog een tweede keer weer doen. Dus toen was ik heel stellig en toen zei ik... nee, jij hebt net je veto uitgesproken en nou spreek ik mijn veto uit. Het potje thee is van Kim en niet van Hint. En hier komt Kim bij de theepot. Hint, heb jij exotisch fruit neergelegd? Ja. Kim, wat heb jij met een theepot? Ik drink heel graag thee en ik ben gezelschapsmens. Wat had ik gezegd? 250 euro per goede combinatie. Wie mag ik het geven? Penningmeester? Gefeliciteerd. Super gedaan. En morgen gaat de eerste van jullie naar huis. Ja. De laatste avond samen. Cheers. Ja, ja. En hoeveel hebben we in de pot? 3000. 3000. Het ziet er wel mooi uit allemaal. Maar smaakt het tonijn, hè? Nou, ja, het is echt heel lekker. Ik vind het wel heel goed. Ik dacht dat jullie een veto hadden en alles opnieuw mochten... Jullie dachten we gaan expres 1 fout doen zodat het veto gebruikt kan worden. Ja. Nee, dat had te maken met de volgorde, omdat je niet weet wat er daarna komt. Jij zei, We moeten niet alles goed doen. Want er komt hierna nog een opdracht die Manuel en Loretta moeten doen. Want jullie wilden ons voor de grap al van ons veto Maar afhalen. het kan ook zijn dat de meeste dingetjes in het busje... dat die geteld worden en dat die voor jullie Ja, dat voor vind ik wel aangezet logisch. worden. Zodat jullie dan opnieuw moesten gaan kiezen. Zorg dat je overmorgen een goede vriend hebt. Iemand op wie je kunt vertrouwen. ik denk dat mensen wel langzamerhand vriendjes aan het sluiten zijn. Iedereen zit op hetzelfde spoor. Dus we gaan nu heel erg anderen verdacht maken. Ik heb een complotje met Arjen. Ik ga jou verdacht maken. Ik ga jou verdacht maken. Oké. Maar ja, ik heb geen reden om jou verdacht te maken. Wij hebben het gevoel dat wij dezelfde dingen doorhebben. Misschien is Arjen de mol en dan word ik echt enorm in de maling genomen. Wat ik dus niet hoop. Maar ik heb nog niet bedacht wie mijn vriendje is. Dus ik voel me nog een beetje eenzaam. Het is tijd voor de eerste test.
20 vragen over de identiteit van de mol. Wie het minste weet, verlaat onmiddellijk, als eerste, het spel. Behalve de mol. Die hoeft nooit naar huis. Hint heeft zich nog overdag gedragen op de boot. Achterin volgens gezegd dat ze Frits in een helikopter heeft zien zitten. Terwijl wij dat allemaal niet hebben gezien. Ze heeft gezegd dat Loretta hoogtevrees had. Ik weet wel dat Frits en Loretta hoogtevrees hadden. Terwijl dat niet het geval is. En ze heeft gezegd dat ze Barbara Tim heeft horen schreeuwen. Tim, zegt ze. Het is vrij makkelijk nu. Je wordt na zo'n dag en al die opdrachten en iedereen speelt. Waar de zon opkomt. Je wordt er dizzy van. Ja, dat komt ook in het oosten op. Iedereen doet geheimzinnig, doet anders. Kim drinkt thee. Nee. Ja, niemand is meer te vertrouwen. Ja, die klopt. Ze kunnen mij een bakje doen. Een bakje. Kim zou wat mij betreft een mol kunnen zijn, omdat ik ook van Kim nog niet echt hoogte krijg. Maar de belangrijkste factoren zijn: 1, ze zat op de boot. En zij samen met Hint. Het is Tim. Tim, zegt ze. Tim? Is met een I. Tim. Waarbij ze zich dus mooi achter Hint kan verschuilen. En bij de boot en de brug was ze samen met Erik. Je hebt hem niet gekocht. Hè? Ik heb hem niet gekocht. En toch zet je je eigen foto bij. Ja, wat mij betreft zou het maar zo eens een hele keiharde mollenactie geweest kunnen zijn. Ja, dan gaat de oranje vlag of een gele. Ik heb een mollenselectie gemaakt. En er staan een aantal mensen op die zich op een of andere manier wel heel erg verdacht gemaakt hebben. Dat is Barbara, waarvan ik denk dat ze een mol is die alles aanziet en denkt van het gaat toch al mis. Laat maar, mijn tijd komt nog. En ook de actie van Kim, die samen met mij langs de foto's liep, vond ik een beetje vreemd. En bij de mannen is er eigenlijk maar één iemand die ik echt verdenk. En dat is Manuel. Kennis is macht, dus ik probeer toch zoveel mogelijk informatie te verzamelen over Barbara op dit moment. Want ik vind haar wel verdacht. En ja, Erik staat ook op mijn lijstje. Want ja, met Erik heb ik natuurlijk wel lekker geklooid, maar dat kwam wel omdat hij het initiatief nam. Wat we ook kunnen doen is Frits laten staan en Arjen hierin gooien. En waarom met je klooien? Nou ja, ik weet het niet. Plus Erik is ook verdacht voor mij bij de helikopteropdracht. Want ik denk dan, je zit in die helikopter, je zuist daar rond en zij waren in verhouding veel dichter bij die pijlers dan wij waren. Dus dan denk ik, ja, je kan wel de opdracht krijgen om naar die boot te kijken, maar je ziet toch ook op een gegeven moment dat daar mensen op die pijlers staan. Groen, oranje. Zuid. Oranje ben ik. Tim, jij zat in de helikopter, hè? Ja.
Jullie hebben er 2 dagen over gedaan om hier te komen. En vervolgens hebben jullie hier 1 dag gemold. En nu is er 1 van jullie die diezelfde reis weer gaat maken van 2 dagen. Alleen in de richting van Nederland. Arjen, ik begin met jou. Kim. En nu? Tim. Ja hoor, daar blijven de meisjes. Daar zitten ze. Nou. Loretta. Ja. Ja, dat hou ik graag. Eén van jullie. Dag allemaal. All the way back. Ons paal zitten. Zal ik doen? Jongens, doe het goed allemaal. Wij gaan het doen. Ik heb altijd graag vetorecht willen hebben. Ja, maar ik denk dat een rode kat ook Barbara is. Oké. Dag David. Bye bye. Heb ik alles? Heb ik al mijn tassen? Doei, reis. En ik sta oost. Dus dat is oost en dit is west. Ik ben west. Klaar? Dus ik sta voor jou. Hoe is dat om als eerste te vertrekken? Niet leuk. Had je het verwacht? Ik had het wel verwacht. Ik heb mijn huiswerk gewoon niet zo goed gedaan. En ik heb ook... Ik had ineens een gevoel dat ik het misschien toch te veel ook wel weer op 1 persoon gezeten. Op 1 mol. Maar ja, ik heb dit natuurlijk alweer wel meegemaakt. Ik ben wel eventjes in Nagasaki geweest. Ik heb wel even daar op die pijler gestaan. Neem afscheid. Tot ziens. Dankjewel, Pieter. Oké. Dag. Hello, do you speak English? Do you speak English? No? En dan ook daarna nog even kijken, doe dat eens tegelijk. Er zit maar 1 man in het spel. Het is een vraag hoor. Ja, dat bedoel ik. In deze kist is het goud. Luister morgenmiddag naar Schiffers.fm op Radio 2. Dan vertelt Loretta haar verhaal over de mol.